In deze video laten we stap voor stap zien hoe je roest kunt verwijderen van je plantje zodat hij weer als nieuw is. Hiervoor heb je het volgende nodig: een staalborstel, zout, natuuraasijn en een doek. Gebruik natuuraasijn over de roestige plekken en strooi er zout overheen. Laat het even inwerken. Gebruik vervolgens een staalborstel om de roest goed los te schuren. Spoel daarna de plantje af met water. Als je nog niet helemaal tevreden bent met het resultaat, herhaal dan deze stappen. Voor de finishing touch, verwarm de plancha op hoog vuur en breng een laagje olie aan. Dit helpt om de laatste plekjes te verwijderen en je plancha weer glanzend zwart te maken. En voilà, je plancha is weer als nieuw en klaar voor gebruik.